VVV had nog een puntje nodig om de na-competitie te halen. En Haarlem kon in theorie nog van die laatste plaats afkomen. Het leverde een aantrekkelijk duel op voor ruim 3000 toeschouwers. Met een vrijuit voetballend Haarlem dat ook de eerste mogelijkheid krijgt. Via Hasselbank, een onberekenbare spits. Die dit overigens wel zeer berekenend doet. En Haarlem dus op voorsprong na een kwartiertje voetballen. En Hasselbank laat zien dat hij het ondanks de wat zomerse temperaturen toch fris had. Dan VVV, dat natuurlijk wel moest komen, dat maar een 1 punt nodig had. Maar dat legde toch een beetje verlammende werking op de ploeg van Henk van Stee. Hoekschop wordt hier gegeven door Daniels. Sinou in het doel, Pieren met de hoekschop. De bal komt bij de kleinste man van VVV en die kopt hem over Sinou heen. Met een beetje een pisboog, maar wat doet het ertoe? VVV staat weer gelijk en heeft dus wat het nodig heeft. Maar Haarlem gaf niet op. Ook in de tweede helft niet. Een merkwaardige actie van Hasselbank. Die van Braamhaar dan ook nog een hoekschop krijgt, want dat was het niet. En Promes, die vertrekt naar Willem II, neemt de hoekschop. Wordt keurig ingekopt door Pronk, eigenlijk op dezelfde manier. Iets strakker dan Hofman in de eerste helft deed. En zo zat Haarlem weer voor na 70 minuten wedstrijd. En heeft VVV nog niks. Dit is Evans. Forceert een hoekschop. Krijgt hem van Carrillo. John de Wolf natuurlijk ook mee naar voren. En weer Pieren met de hoekschop. En dit keer is het Van der Roer die raak kopt. En zo heeft VVV 8 minuten voor tijd die na-competitie in handen. En het feestje zou nog groter worden. Want uiteindelijk staat Haarlem met compleet lege handen. Is het weer Siska Hofman die zal scoren. Het hinder is eerst Van der Wolf, dan legt hij hem neer van Hofman en zo wint VVV met 3-2.